De zinnenkamer van de midje meer en meer bij, dus kleer het op. En dan is het noffelijk waar, vooral als je in de leiden staat uit de wienwaai. Maar op een wien viel het nog fris aan, want die wien komt ik nog heel tijd uit noord-noordwestwaai. Dat zal de komende week extra blijven, maar morgen begint de meteorologische simmer. De simmer heeft de waarkunde en het waar past hem er wel bij aan, want het wordt staar gewoon warmer deze week. En morgen wordt het al een prachtige dag. Joen en vannacht vrij helder waar, opklaringskans op dampwaar of misschien wel een mistbank. Zo'n ont 10 graden, de hoogste temperaturen op de eiland. Een zwak ontmatige wind en die komt uit noord-noordwestwaai. Morgen het duim maar flink wat zinnen en dus ik een noffelijke temperatuur. Zo'n zandje rond 19 graden, de hoogste temperatuur in het zuidoosten. En dan is het al noffelijk, dan viel het wat warmer aan als de temperaturen aanhouden, want er staat net volle wind, zwak of matig, noord-noordwest. En die wind duwt deze week wel in de noord-noordwesthoeken, maar het warmt al staar gewoon op. Waasje, flink wat zinnen, temperaturen om het bij de 18 graden heen. Toonsje, flink wat zinnen, temperaturen om het bij de 19 graden heen. En dat betekent voor sommige plekken in de provincie al de 20. En vreed hebben we door een warme dag, maar zo'n 20 graden en ik dan flink wat zinnen. En ik denk dat het weekend nog warmer wordt, maar 21, 22, misschien wel 23 graden. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.